Draaksteken, een traditie in Bezel met vanaf 2030 een nieuwe locatie. We zijn er lang mee bezig geweest, het was een intensieve zoektocht. En hoe fijn is het om hier nu samen dat te kunnen onthullen, dat we dat samen met de gemeente kunnen doen. Ja, en eigenlijk is dit gewoon start zijn voor Draaksteken 2030 en zo voelt het ook. En Katie Coty kreeg op verschillende plekken in Limburg aandacht. Dit is Rondje Limburg. Hoi, goed dat je kijkt naar Rondje Limburg. Het Draaksteken krijgt een nieuwe vaste locatie in Bezel. Nu is er nog veel groen, maar over 4 jaar herrijst hier het Draaksteken. En niet alleen in 2030, maar ook in 2037 en 2044 moet het openluchtspektakel hier gaan plaatsvinden. Het terrein naast Sportpark de Solberg en het toekomstige IKC is gekozen na een zorgvuldig selectieproces. We zijn er lang mee bezig geweest, het was een intensieve zoektocht. En hoe fijn is het om hier nu samen dat te kunnen onthullen, dat we dat samen met de gemeente kunnen doen. Ja, en eigenlijk is dit gewoon start zijn voor Draaksteken 2030 en zo voelt het ook. En ik voel dat ook aan de energie hier, dus ja, hier staat een trotse voorzitter voor je. Wij zijn eigenlijk al wel vanaf mijn komst hier bezig met het zoeken samen met het bestuur naar een nieuwe plek. En ja, ik ben echt heel blij dat er nu bijna zekerheid is op de plek. Er zijn nog wat onderzoeken die we moeten doen, maar we verwachten dat dat geen problemen gaat geven. En dan kunnen we ook gewoon vooruitkijken, want die plek is essentieel om dit goed te kunnen organiseren. We hebben het hele dorp erin betrokken om locaties aan te dragen. Die zijn we allemaal gaan beoordelen op dus onze eisen die wij hadden voor het terrein. En dat hebben we eigenlijk eerst subjectief gewogen. En uit die weging zijn we tot een top 3 gekomen en die top 3 zijn we dan nader gaan onderzoeken. Met die top 3 zijn we dan ook naar de gemeente gegaan. Nou, en deze kwam eigenlijk stip met nummer 1 bovenaan. En daarom zijn we ook gewoon heel erg blij met dit terrein. Waar we zaten was een geweldig terrein, maar we zijn ervan overtuigd dat we hier ook een heel mooi en geweldig Draaksteken kunnen organiseren. Het Draaksteken werd sinds 1967 gehouden op het landgoed van Kasteel Nieuwebroek aan de Bakheide. Goed voor 9 opvoeringen in totaal. Voor Stichting Draaksteken was het belangrijk dat ook de nieuwe locatie dicht bij de dorpskern van Bezel ligt. Ook de beschikbare faciliteiten speelden een rol bij de keuze. De sfeer moet erin zitten. De afstand naar het dorp wil je niet te groot maken, zodanig dat de bezoekers ook gewoon naar een dorpsfeest kunnen gaan. Wat we graag op de markt willen houden weer. De ontsluitingswegen, dat is toch heel belangrijk. Maar ook de voorzieningen. Hier hebben we nu in de buurt een school wordt gebouwd. Ook wel echt een mogelijkheid om nog met de voorzieningen iets te doen. Dus daar wordt ook weer rekening mee gehouden. En dan hebben we straks gewoon een toplocatie. Hebben we zelfs dingen die we op het oude terrein nog niet helemaal voor elkaar hadden, hebben we hier wel kunnen regelen. En ja, dat is gewoon geweldig. Mooi. Dit is ook een beetje een jeugdherinnering. Vroeger was mijn vader wethouder. En toen ging ik aan zijn hand hier naar Draaksteken nog op de oude locatie. En ja, daar heb ik echt nog levendige herinneringen aan. En nu ben ik vanavond hier met mijn eigen kinderen en kunnen zij straks aan mijn hand naar de nieuwe locatie. En ik denk, ja, die herinneringen die gaan hier op deze plek herinneringen vormen voor een nieuwe generatie. Dus ik kijk er enorm naar uit. Het Draakstekens van Bezel, het hoort in die kern thuis. We hebben natuurlijk na iedere voorstelling ook komen we altijd samen op de markt, de Nacht van de Draak. Daar moet gewoon verbinding zijn. En dan heb je nog zaken als zichtlijnen, mooi bos op de achtergrond, goede bodemgesteldheid. Wie de film heeft gezien weet nog hoe drassig het was. Nou ja, dat zijn allemaal zaken die je meeneemt en je weegt dat ook. En nou ja, deze tikte gewoon alle boxen aan, dus we zijn heel content. Ja, eens kijken of ze de draak op de nieuwe locatie ook kunnen verslaan. En we gaan van draken naar kat Henkie, want nadat Claudia die naar het crematorium had gebracht nadat hij was aangereden, bleek hij bij thuiskomst gewoon op de trap te zitten. En dat was ook het stomme, want hij leefde nog toen ik erbij kwam en ik riep Henkie. En toen gaf hij nog net zo'n laatste beweging en toen is hij gestorven. Dus ik was ook van gedachte dat hij reageerde op mijn stem. De plek waar Claudia hier staat is vlak bij haar huis in Grubbevorst. Het bloed van de kat die er maandagochtend overleed is nog zichtbaar. Bloed waarvan Claudia dacht dat het afkomstig was van haar kat Henkie. Totdat ze terugkeerde van het crematorium en in een grote verbazing viel. Je bent er nog, hè? Toen kon ik om 11:30 terecht bij het crematorium. En nou ja, hoe het daar alles besproken, wat mijn wensen daarin waren. En nou ja, goed, op de terugweg krijg ik te horen dat Henkie bij ons thuis op de trap zit.
Wat is dan de eerste reactie? Ja, nou ja, goed, ik zei nee, dat kan niet. Want ik zeg, ik heb Henkie net afgeleverd bij het crematorium. Dus ja. Vervolgens bel je dan natuurlijk ook weer terug ben je teruggereden naar het crematorium, heb je gebeld? Ja, ik heb gebeld, ja. Ik zeg, ja goed, die nam op. Ik zeg, heel raar verhaal, maar Henkie is niet Henkie. Dus ja, die man die moest ook, die zegt sorry voor het lachen, maar die zegt ik schiet nu zo ontzettend in de lach. Dus nou ja, goed, dan heeft hij gekeken of er een chip was, maar er is geen chip. Ik ben wel vergeten vragen of het een mannetje of een vrouwtje was. Maar ja, daar heb ik niet naar gekeken, omdat bij ons Henkie een vrouwtje is. Dus ik ben ervan uitgegaan dat ik heb afscheid genomen met het idee dat het Henkie is. En nou ja, goed, toen kwam ik thuis en Henkie zat inderdaad thuis bij ons. Met Henkie gaat dus eigenlijk gewoon alles goed? Bij Henkie gaat alles goed, ja. Ja, er is niks mee aan de hand. Met Henkie is dus niets aan de hand, maar Claudia, die heeft er toch een wat gek gevoel aan overgehouden. Ja, ik voor mijn gevoel heb ik zelf het idee dat ik afscheid genomen heb van een van mijn huisdieren. Dus ja, ondanks dat ik er ook wel moet lachen om het verhaal dat Henkie toch nog gewoon leeft, ja, voelt het voor mij wel heel erg dubbel, omdat ik het idee heb dat ik afscheid genomen heb van mijn huisdier. Ja, en gelukkig zijn de echte baasjes van de overleden kat inmiddels gevonden. Dan Katie Coty. Op steeds meer plekken wordt erbij stilgestaan, zo ook in Maastricht waar ze meededen aan een bijzonder project. Mensen die hier aanwezig zijn, die zijn heel hard aan het werk om al die gouden munten te borduren. En al die munten, dat zijn er 99, die komen uiteindelijk op het wandkleed. Die worden daarop bevestigd in een soort gele zee van munten. Vandaag 1 juli is het Kitty Kotti, de dag waarop de afschaffing van de slavernij wordt herdacht en gevierd. Kitty Kotti betekent gebroken ketenen en staat symbool voor vrijheid. De herdenking krijgt de laatste jaren steeds meer aandacht. In heel het land waren er vandaag activiteiten, ook in Maastricht, bijvoorbeeld in het Bonnefante Museum. Het Raden van ons Nederlandse slavernijverleden is een project, een landelijk project. En daarbij is eigenlijk in elke provincie vindt zo dit project plaats, waarbij een wandkleed wordt gemaakt. En elk wandkleed is 35 meter lang. En in elke provincie is een andere ontwerper die die een ontwerp heeft gemaakt voor dit kleed. En eigenlijk wordt er in samenwerking met de provinciemensen, dus de bewoners van de provincie, gewerkt om dit kleed samen tot stand te brengen. Er zijn in totaal in Limburg 7 locaties waar aan het grote kleed wordt gewerkt. En nog een 10-tal andere locaties waar kleine elementen worden gemaakt. En we zijn dus in mei begonnen en we gaan nog door in juli en augustus. En dan wordt het hele kleed van 35 meter aan elkaar bevestigd. En waar is het dan te zien? Het is straks te zien in het Limburgs Museum in Venlo. Dus dat is die 35 meter lengte. Dus dat zal een heel indrukwekkend kleed opleveren. Aan het kleed werd vandaag dan ook enthousiast gewerkt. Ik heb een vriendin die werkt hier in het museum en die vertelde me dat. En heb ik meteen ja gezegd. Want ik heb zelf ook in Suriname gewoond, dus ik weet er allemaal een beetje van. Ja. Ik heb volgens mij die van Noord-Holland gezien. Die was opgehangen in een kerk en dat vond ik heel indrukwekkend. Dat lijkt me heel mooi om te gaan zien, ja. Waar lange tijd werd aangenomen dat vooral het westen van Nederland een rol speelde in het slavernijverleden, blijkt uit recent onderzoek van de Universiteit Maastricht dat ook Limburg ermee te maken had. Zo waren er ook in Maastricht bijvoorbeeld families die in de koloniën plantages met slaven hadden. Voor de deelnemers is het iets om bij stil te staan. Ik vind het eigenlijk heel goed dat we daarover nadenken. Want zelf wist ik daar niet heel veel vanaf. Ook niet in Limburg. Ik ben geboren en getogen in Limburg. En dan kom je toch in één keer een stuk geschiedenis tegen waar je heel veel over leert. En het goed is om te herdenken. In Venlo was onder andere een feestelijke optocht vanwege Katie Coty. Werd op 1 juli 1863 de emancipatiewet ondertekend, die officieel een einde heeft betekend aan de onderdrukking. Officieus echter moesten mijn voorouders nog 10 jaar verplicht onder staatstoezicht doorwerken tot ze daadwerkelijk werden ontketend en uiteindelijk hun rust hebben gekregen.
Naast lezingen en muziek werd er ook volop gewerkt aan het Limburgse wandkleed Draden van ons Nederlandse slavernijverleden. Nou, het wordt een wandkleed van 35 meter en 2,5 meter hoog. Waar alle verhalen, of nou niet alle verhalen, want het blijft natuurlijk een onderzoek wat ongoing eigenlijk is. Er is zoveel verleden en ook heel veel delen zijn ook onvindbaar. Maar van de delen die gevonden worden, gaat dat een monument worden, eigenlijk nieuw erfgoed. I'm the one who can do anything. Het eindelijke wandkleed wordt opgenomen in de collectie van het Limburgs Museum. En hij gaat nog reizen door de provincie als die af is. Maar zoals jullie zien, is die dat nog niet. Dus jullie kunnen ook in de maand juli zeker komen meehelpen. Het is, je hebt geen ervaring nodig eigenlijk. Er wordt gebreid, gehaakt, getuft, gepuncht. En er zijn altijd begeleiders die je op weg kunnen helpen. Ook andere steden in Limburg dat er steeds meer bewustwording wordt gecreëerd. Maar het kan zeker in deze regio nog zeker meer. Ja, en zo werd er dus in Venlo, net als in Maastricht, gewerkt aan het project Draden van ons Nederlandse slavernijverleden. Dan het Kinjer OLS. Het vond plaats in Melick met een record aantal deelnemers. Ik denk dat we het geluk hebben met het weer, dat het niet meer zo heet is als vorige week. En de opkomst. Als je nu kijkt wat nu al van de schoolkinderen hier is geweldig. Hebben jullie veel geoefend voor vandaag? Zeker. Hoe vaak heb je geoefend? Ongeveer 10 keer denk ik. 10 keer, zo. En denken jullie dat jullie een goede kans maken? Zeker, altijd. Iedere week waren we op school als schutterij zijnde, ofwel om te schieten en te knutselen, oftewel om te marcheren en te trommen. En daar zijn we nu denk ik ongeveer een half jaar mee bezig, dus bijna iedere week. Eigenlijk heel grappig. Ik ben zelf door het kinderroles erbij gekomen. Ik woon eigenlijk op 100 meter van de schutterij af, maar ik wist nooit echt wat dat was. En doordat ze wouden doen aan het kinderroles bij ons op school, vond ik dat eigenlijk wel leuk. En dacht ik van dit wil ik als mijn nieuwe hobby hebben. In eerste instantie ga ik kijken naar de creativiteit van die groep. Hoe de groep dus is gekleed, de uniformiteit. Dat beoordeel ik in eerste instantie en daarna ga ik kijken naar de houding optocht, zoals wij dat noemen. Maar dat is, lopen de kinderen netjes in de maat, zijn de gerichtheid en de afstanden, is dat allemaal in orde. Dat is wat ik vandaag ga doen. Mooi dat die tradities, zoals het OLS, ook bij de jongere generatie blijft leven. Dat geldt misschien ook wel voor het Wereldmuziekconcours in Kerkrade. Het Klaroenkorps uit Banholt is er in ieder geval bijna klaar voor. Drie keer per week zijn de leden van Klaroenkorps Amicitia uit Banholt te vinden op het voetbalterrein in het naburige Meer. Daar worden de laatste puntjes op de i gezet voor hun deelname op zondag 19 juli aan het Wereldmuziekconcours in Kerkrade. Het korps is daar al jarenlang vaste gast op de mars- en showwedstrijden. Waarom doen we ieder jaar met? Dus is de laatste jaren zeg maar, minder dat we om ons heen hebben van qua optreden. Dus hoe ze die eens meten met andere korpsen. Bij ons concoursen zien helaas ook niet meer wat ze geweest zijn. En dan is het WMC eigenlijk hier in de regio van Ros het enige podium waar we ons nog eens echt kunnen meten met onze grondcollega's en andere korpsen uit andere landen enzovoort. Ja, dat wil zich toch meten. En ja, heeft de jurylid gezegd, de wil zich meten met de beste korpsen van de wereld. En dan voor de deur op keert de baan het. Ja, dat wordt toch wel groeit, joh. Vooral ook de sfeer in het Parkstad Limburg Stadion maakt het optreden op het WMC bijzonder. Het is allemaal lui wat ook echt overkomen. En die laat zeggen, voor zo'n wereldberoemde Kerkrade. Ja, die lui die hebben nog verstand ervan. Dat is dus het leuke ervan.
ten eerste die speelt voor heel veel publiek. Dat zit gewoon zeker op de laatste zondag zit dat gewoon vol. Dat vindt ze nergens. Je bent op een groot podium, een groot veld. Je hebt zo, die mag zijn eigen figuren maken wie ze het wilt. En dat maakt het gewoon mooi als ze dat met een groep daar naartoe kunnen werken. En door het kunnen laten zien wat ze al die weken en maanden en dat afgelopen jaar hebben gestudeerd. Samen zijn met jullie, met allemaal die korpsen. Dat is steeds met Japanners, is steeds met Engelanderen, Hollanderen, Pruisen. Gewoon leuk. Dit jaar heeft Amicitia ook 2 debutanten in de gelederen. Ja, wel spannend, maar ja, ik ben benieuwd hoe het gaat zien. Ik ben nog vaker elk WMC ben ik wel gaan kijken. Zo gewoon, goed wel vooral. Is het dan een droom dat uitkomt dan? Eigenlijk zo van mij, ja. Van als kind af aan, van mijn geboorte, door 2 maanden ben ik al gaan kijken. Wel fantastisch. In 2017 was het helemaal geweldig. Fantastisch. En meestal kijk ik de filmpjes ook terug. Vind ik ook leuk. Op naar een mooi resultaat voor het korps. Dan toch nog even naar een wat minder mooi resultaat, namelijk die van het WK voetbal. Vele Limburgers stonden er voorop, maar mochten helaas niet baten. Ik vond het een slechte wedstrijd. En terecht dat ze goed zijn geschakeld. Want? Ja, slecht gevoetbald. Slechte dekking. Ja, we moesten nog meer zeggen. Slechte penalties. Dus als er neven schudt, is het terecht dat ze weg is, hè? Goddank niet. Want? Er is er niks aan. Heb je de uitslag gehoord? Ja. En ik heb op nu.nl heb ik het verslag gelezen. Nou, het was 3 keer niks, heb ik ervan begrepen. U zat er klaar voor om 3 uur vannacht? Ja. Ik heb alles gezien tot de laatste penalty. En u was tevreden, denk ik? Nou, nee, helemaal niet. Ik vind het altijd zo jammer als ze 90 minuten gespeeld hebben. Hè. En dan nog op een gegeven moment in die laatste minuten dus nog gelijk laten maken. Ze hadden de overwinning in handen. En ja, dan weet je, dat is een verlenging, penalty schieten. En dan gaat het mis. Hè. Van de 5, 2 raken en 3 mis. En met de Nederland hadden even goed ook pech, want de keeper maakte toch zelf een goal met een penalty. De bal viel net achter hem, met de hak stoot hij met het doel. Kan ook gebeuren. Maar ja. En dit was hem dan, ons rondje Limburg voor deze week. Meer lokale verhalen vind je op de websites van de lokale omroepen. Wij zijn er volgende week weer. Tot dan!